We zijn er weer. Ja, we zijn weer geland op een andere plekje dit keer. Deze keer in Friesland. In Camperplex Sparjeburgt. In Hemrik. Ja. Ik heb het net opgezocht. En dit is gewoon een camping. Het is niet een camperplek, hè? Dus hier kan alles door elkaar heen. Ja. En wij gaan lekker hier van een heel lang hemelvaartweekend genieten. En we laten jullie de camping zien. En alles eromheen. Goedemorgen Nancy. Goedemorgen. Even ons nieuwe dekbed weer neerzetten van Celesta. Hij is prachtig, hè, Dennis? Ja, ik vind het mooi. Ja, ik vind hem ook super. Wat me opviel, hij is lekker zacht. Heerlijk muziek, zeg ik altijd. Maar het weer is ruk. Ja, Echt, het regent keihard en dan weer niet. en toch af en toe de zon. Ja, dus we gaan gewoon even kijken wat we vandaag doen. Maar ik wil vandaag wel even de camperplek laten zien. Dat gaan we zeker doen. Nou, bed is weer opgemaakt. Ja, Eten is erin, koffie is erin. dat wilde ik allemaal net zeggen. Oh! Jij was mij weer voor. We staan nu lekker op een mooie veld. De zon schijnt, af en toe regent het. Maar we gaan nou toch maar eens even kijken wat hier eigenlijk is. Want we zijn hier aangekomen en we hebben nog niets gezien. Nee, we zijn alleen maar gaan zitten. De zon scheen lekker, dus we gaan lekker buiten gaan zitten. En dat was Ja. het. En we waren van plan om vandaag even verder te doen, maar het begon te regenen. Ja. Welkom in Nederland, maar dat geeft niks. Dus we gaan nou toch eens even kijken hoe de camping een beetje is. En wat er te doen is Ja. en dat soort dingetjes. We zijn weer terug bij de camper en Nancy is heel erg optimistisch. De zon schijnt, dus we gaan gewoon lekker fietsen. Dus dat gaat ze doen. We gaan dan gewoon lekker fietsen. Ook al regent het af en toe dan. Ja, Dat krijgen wij niet, wij krijgen Maar we geen blijven bij Taste. Ja, we gaan het zien. regen. Ik ga de fiets eruit halen. Ik ga haar gewoon de schuld geven als het fout gaat. Ja, komt helemaal goed. Maar het was een leuk rondje weer, eventjes hier zo. Ik heb alleen niet gevonden of je hier kunt lozen met je camper en dat je chemisch toilet kunt legen. Gaan we even vragen aan Hanny. aan Hanny. Ja, want ik heb niks gevonden. Het lijkt wel raar dat het er niet is, maar het kan. Er zijn plekken waar het niet kan. Maar, Stap 1, fietsen eruit. Fietsen eruit en
lekker gaan fietsen. En waarheen? Weet ik niet, gaan we even bekijken. Oké, gaan we doen. En terwijl ik dus net even de klep openmaak om de fiets eruit te halen. Kijk, want hij staat nou net open. Begint het weer te regenen. Het ziet er toch goed donker uit, kun je het zien? Ik denk dat wij zo zeiknat gaan worden tijdens deze rit. Maar ja, we gaan het zien. Zo, die staan. We hopen maar dat het droog blijft, maar de zon begint door te komen, dus ik denk dat we geluk hebben. Ik heb net een knooppuntenroute uitgestippeld. Dus samen met Nancy hebben we gekeken van nou wat is genoeg en wij vinden 20 kilometer voor vandaag meer dan voldoende. Dus we gaan even de omgeving verkennen. Nou, we zijn in Beetsterswaag aangekomen. Ja, en we hebben een beetje regen gehad en een beetje zon. Nou, Nancy noemt dat druppeltjes, maar ja klopt, stortbuizen zijn ook heel veel druppeltjes. Ik ben gewoon zeiknat, dus dat noemen we druppeltjes. Nee. Maar we gingen de route rijden en meteen het eerste stuk was al afgesloten vanwege werkzaamheden, dus we zijn teruggemoeten. Toen dachten we, joh, we gaan even naar de blokken toe, gaan we daar wat koffie pakken, maar die was gesloten. En ondertussen zijn we toch een Beetsterswaag aangekomen, maar dan via een andere weg. En volgens mij zitten we nu bij het restaurant De Heerlijkheid. Maar dan gaan we daar nog even nog een keer voor de zekerheid kijken. Kijken wat erop staat. Ja. We gaan in ieder geval even koffie pakken of iets, in ieder geval iets even warm worden. Nou, het heet dus gewoon Sali. En maar Nancy was in de war, want het heette hier Prins Heerlijk. Ja, het is op de muur. Het huis met de 4 dagen. Ja, maar het is gewoon Sali. Ja. Nou, ik ben lekker een heerlijke appeltaart met snap gaan eten. Deze stofsie was ook heel lekker die we net hebben opgegeten. Dus we hebben dit als toetje. Heerlijk. Nou, dat was hartstikke lekker. We hebben weer heerlijk gegeten, het buikje zat weer vol. Zo, echt wel. En ondertussen zijn we even naar het VVV-kantoortje hier geweest, zit in de DA. Ja, lekker makkelijk. En hebben eventjes wat volletjes gehaald. Ja, we zijn morgen nog een dagje hier en het belooft morgen toch iets beter weer te worden. Dus Ja. dan pakken we morgen hopelijk de fiets. Weer. Nou, we pakken toch de fiets. Jawel, maar dan zijn we droger. En daar gaan we vanuit. Want het druppelt alweer. En we moeten weer een half uurtje terug. Dus de hoop is hoog. We hebben in ieder geval huiswerk om straks eventjes na te kijken. Ja, dat gaan we zeker doen. Maar nu even helmpje op en terugfietsen. En dan gaan we weer terug. Ja. Dat gaan we doen. Ja, en we zijn weer terug in de camper, want de fietstocht zit erop. We hadden heel veel verwacht, tenminste. Heel veel regen verwacht. Nou, we hadden een mooie fietsroute verwacht. Helaas, dat is er niet van gekomen. Was toch te slecht weer. En afgesloten. Maar we hebben wel lekker kunnen lunchen, zeg maar. En we hebben een lekker gebakje op. Dus wij gaan nu lekker niks doen. Dat is ook fijn. Alles lekker. Veel lekkers. Dus we gaan even genieten. En we dan, hebben nog 2 dagen, dus we hebben ja. alle tijd van de wereldje. En Ja. morgen schijnt het weer fantastisch weer te worden. En misschien worden we, vanavond zou er een vuur zijn. Ja, iets. Met een hapje en een drankje. Maar dat is een beetje afhankelijk van het weer, denk ik. Ja. Dus daar gaan we nog zien of dat gaat gebeuren. Ik ga in ieder geval mijn boekjes ga ik even doorlezen. En dan, wie weet, komen we op een idee wat we morgen gaan doen. Maar dat zullen jullie morgen wel weer zien. Of straks. Ja. Goh, we staan toch weer buiten. We hebben net ons eten op. Toch? Ja. En nou ja, vandaag is dus eigenlijk, word je uitgenodigd om het kampvuur te doen. Maar gezien het weer gaat er geen kampvuur komen en we gaan niet lekker met z'n allen buiten zitten. Maar we zijn wel uitgenodigd, met z'n allen hier, om binnen te gaan zitten in een woning hier bij het kampvuur. Maar dan binnen, dus we Ik gaan... wil het wel heel mooi zeggen. Ja, maar we gaan daar geen fikjes stoken binnen, dan fikt het af, denk ik. Dus dat gaan we niet doen. Nee. Maar wij gaan even die kant op en kijken of er überhaupt iemand is. Of we zijn alleen, dat zien we dan Ja. wel. En we mogen waarschijnlijk filmen, dus jullie gaan het zien. Ja, we gaan het zien. Ja, wij ook.
Nou, dat was erg gezellig en erg goed geregeld, moet ik eerlijk zeggen, van Hanny en Herman hier van de camping. Lekker biertje erbij, lekker hapjes erbij. En dat doen ze dus schijnbaar elke week. Super gezellig. Nancy ligt alweer op bed, die was helemaal klaar. Ik ben nog even een half uurtje langer gebleven, of een uurtje zelfs. Het was gezellig, zoals ik al zei. Maar nu klaar om naar bed te gaan. Morgen weer vroeg op, want het schijnt mooi weer te worden en dan gaan we weer een leuke dag beleven. Tot morgen! En de zon is gaan schijnen deze ochtend. Ongelooflijk. Nou, een paar flinke hagelbuien, hè? Ja, dat wou ik net zeggen. Al die regen en alles die we hebben gekregen. Jeetje, dat ging echt flink tekeer straks nog, maar nu in één keer pof. Dus we nemen het ervan, denk ik, hè? We gaan een stukje fietsen, dus kijken waar we uitkomen. Nou, we hebben gisteren dingen van de VVV meegenomen en daar staan best leuke plekjes in, dus we gaan gewoon op de goed geluk. We fietsen gewoon die kant ergens op. Komt helemaal goed. Zo, die staat ook weer aan. Hebben we communicatie met elkaar. Even. Zo. Ik vind het toch wel heel erg fijn, moet ik zeggen, hoor. Het is wel heel erg winderig op de fiets, hoor. Jeetje. We zijn blij dat we onze jas en alles goed dicht kunnen maken. Mensen heeft zelfs handschoenen aan. Maar het is koud. Echt wel, lekker. Het is een graad of 10, kom op Ja. zeg. Maar we zijn eigenlijk donkerbroek. Donkerbroek, ja. Ja, En die zijn we we. zijn bij het Witte Huis, we hebben net lekker even onze lunch op. Ja, we hebben niet gefilmd, dat zeggen je van god zit je weer te eten. Ja, we zitten weer te eten. We gaan even een stukje verder rijden. Het is wel een leuk dorp. We gaan even het dorpje een beetje bekijken en dan kijken we waar we uitkomen weer. Ja. Dus we gaan fietsen? Ja, we gaan We fietsen. gaan weer fietsen. Het plaatsje kwam al een beetje bekend voor waar we dus net waren. Ik denk van, volgens mij zit hier regenwax, dus we gaan kijken. Het ziet gewoon echt werkelijk de hoek om bij dat restaurant waar we net waren. Ik ga toch even koffie doen. Ik ga jullie niet meer lastigvallen, maar wij gaan even op de koffie en dan zie ik je straks weer. Ja, dat was een goede bak koffie. En ik voel dat het weer gaat regenen. Het druppelt toch. We zijn net, ja, het was ziek, we zijn ondertussen weer terug bij de camper. Ja. Een stuk, ja, lekker gefietst eigenlijk, maar de wind, toch kouder en winderig als dat je eigenlijk had Toch verwacht voor, wat is het, de hemelvaart, Weekend. 16 mei of zoiets is het. Ja. Niet normaal. Maar goed, hey, vorige week hadden we fantastisch mooi weer. Volgende week weer. Ja. We gaan volgende week gewoon nog een keer rest En al met al was het nog niet zo slecht, toch? even lekker weer te fietsen. Het was heerlijk. Ja, het is wel tijd voor de accu's op te laden, dus dat gaan we eens even mooi doen. En dan doen we het even rustig aan, denk ik. Zeker, zeker. Ja, toch? Ja. Dan is weer ondertussen alle fietsen weer in het klappen. En dan gaan ze weer naar binnen toe. En dan is het echt tijd om even rustig aan te doen. En dan gaan we even bekijken wat we straks vanavond moeten gaan eten. Want dat wordt misschien wel een probleempje, denk ik. Maar dat zien we dadelijk wel. Als je niks hebt uitgelegd, je zit in Nederland, hier heb je thuisbezorgd.nl. Ja, gaan we daar eens even over nadenken. Pizzatje is altijd lekker, hè? Ik sta nu in de wc en de doucheruimte. En ze hebben hier geen receptiehokje, informatiehokje. En zoals jullie weten leg ik altijd een tegeltje neer. En dit keer heb ik ook een tegeltje voor hun. Super mooi plekje is het hier. Ze zijn er een paar kleine dingen gaan ze daar nog aanpassen. Zoals bijvoorbeeld het waterlozen en de wc die je dan hier kan lozen. Maar jongens, echt een hele mooie plek. Rustig, ruimte. Wij hebben ontzettend genoten. Hier is het tegeltje. Is het lente of is het zomer? Is het herfst of is het winter? Met de camper erop uit, van noord naar west, van oost naar zuid, genieten wij het hele jaar en zijn wij dankbaar. Ik ga weer even terug naar de camper toe. Even wat drinken, want ik heb best wel dorst. Tot zo!
Lekker even zo liggen, net. Heerlijk hè? Zo, Ja, zo kan het ook wel. Jongen, hebben wij toch weer geluk. Eindelijk een beetje zon. Eindelijk lekker weer. Even lekker. Even op het kleedje. Even lekker rustig, ja, zo is het. Helemaal goed. Oh, zalig hè, die zon. Nou, lekker hè? Wat warm. Nou, dan noemen we het een klietjesdag. Dit wordt ons eten voor vandaag. Lekker brood met toastjes en allemaal lekkere hapjes. Ja, de snoepen. En een eitje erbij, joh, dat wordt helemaal, komt helemaal goed, dit. Mijn god. Dat wordt de snoepen. Dat wordt snoepen. En het is alweer morgen. Zo, en het heeft weer geregend vanochtend. Ja, maar we hebben wel heerlijk geslapen hier zo. Ja, die regen, als het niet te hard regent, is het ook best lekker rijk. En het is hier super stil. Ja, en die vogeltjes. Zo. Hebben we die vogeltjes Ja, voor wij zitten helemaal achter aan het trein en er zit echt zo'n hele muur van bomen. En nou, er zitten ook vogels in. Je hoort het de hele dag door. Heerlijk. Heerlijk, ja. Ik zal het maar een keer zeggen. Nou, wij gaan even de camper opruimen, schoonmaken, stroom eraf en dan zien we je zo weer. Alles geregeld. Ik doe even nog snel mijn snoepje doorslikken. Netjes een snoepje te pakken. Niet alleen ik, hè. Mensen denken dat ik het ben. Nee hoor. Maar alles is geregeld. Stroom is eraf, voetjes zijn eraf, routes ingesteld. En we zijn We zijn er klaar voor, we gaan weer naar huis. nou wel Friesland voor ons. Ja, super plek. Heerlijk genoten, lekker rustig, lekker ruim. Ja, we moeten echt een keer terugkomen, want het weer zat niet mee. Nee, zat niet mee. Maar ja, wij gaan dus hierna nog 1 keer in Nederland rondrijden. En daarna gaan wij heel lang reizen Ja, heel in het lang. buitenland. Dus we komen voorlopig niet terug, maar misschien in augustus zo komen we weer even terug. Ja, en dan gaan we hopen op mooi weer en dan gaan we hier een beetje de omgeving nog beter verkennen. Dus in de tussentijd gaan wij even deze video monteren. Volgende week is het nog Pinksteren. Dan gaan we nog lekker in Nederland reizen. En daarna gaan we een hele lange reis maken waar we jullie alles laten meegenieten van wat we daar mee gaan maken. Ja, Het gaat echt leuk worden. nou vond je het filmpje leuk hè? Geef ons een duim. Een dumpje. En tot de volgende keer weer. Tot de volgende. Doei! Doeg!